Een hard hoofd. Een leeg niets. Wijsheid. Ik weet het niet, maar het klinkt zo licht naar. Jij houdt daarvan, toch? Niets is voor niets in dit tegenlicht. Het zuinige van de land en vanten doet mij hopeloos potsen. Struikelend over love, de mother. Hij komt het met een lucifer. Het viel me vies tegen hoe die lichtstraal mij deed bestellen een slimmer, harder meer. Die inktvis koos het ruime sop en geeft ieder jaar een nieuwe barst in wat er verlaten bij ligt. Ai, geen inkeertjes vandaag. Een strijd bouwt op het groene gras, daar kan ik mij achter verstoppen. Het rijmt dat scheelt. Mijn hebzucht doet mij twijfelen en vertwijfeld grijp ik naar Timbuktu. De lift acht ik zie je wel. Tijd maakt nieuw te midden van haar die wacht en rookt. Ze zegt naar zuchten te reizen en dat in de fik te steken. Maar het is al te laat, stinkend naar een leesbril onder de blauwe tegels, doet mij geestig trana hakken. Ach, geen meisje, godin van het ijdele laagland, op moederdag geef jij tijdverslindend nieuws onder de zon en inderdaad, ik kan het ruiken. Het vuurorgasmen doet breken in de poëtische bevlieging. O Mane Padmahuna, zwelgend in wat vind je zelf? Glans, sculptuur en buitengewoon en dan de kaken inderdaad. Het smaakt bekend. Het spul begint te werken in deze zienswijze des levens, maar ai, ik snap er geen bal van. En onder de zon is alles zo schoon, zo blauw. Opa, roep ik, maar het is de televisie. Of een uniform. Onbiedom is het een droom.